De middag openbaart zich. Als een gloeiworm verfijnde schakelingen die zich in de regen troosten en vanwege de enorme druk verdwijnen in de diepte van de wolken en ze slijpen langs de wegen die ontdooid zijn uit de grote menging. Van een gezelschap rode mieren en een adem die blijft stokken loopt langzaam de trap op en als hij bovenaan is valt hij in de diepte, in een donkere diepte. Hij zweeft in een onvoorstelbare duisternis. Hij reist door de tijd. Hij valt in het gras en hij ontwaakt bij een meertje. Hij ontwaakt en ziet de knikkers rollen. En ziet de grote woestijn om zich heen. Hij loopt in een schichtig tempo. De zenuwen zwellen. De beheersing verdwijnt. Hij is krampachtig bezig in een wereld in een andere tijd. Hij ziet niemand. Er is niemand. Het is een grote stilte, een grote afgrond. Sterren. De sterren kan hij zien aan de hemel.
Hij bestaat niet. Is zich niet meer bewust van zijn eigen aanwezigheid. Hij zweeft. Hij bestaat niet. Hij is een idee. Een idee dat hij zelf denkt. Het idee dat hij zelf bedenkt, is hij. En kolossen. En witte fonteinen. En zwarte regenbogen. En groene daken. En paarse meubelen. Zwemmen door een gouden tuin. Een gouden tuin. Een palissade. Een orkaan. En waardevolle stenen. Vermoeidheid sluipt naderbij. Vermoeidheid gaat door tot in zijn botten. Hij valt neer. Hij kan de blauwe wind niet meer verdragen. De stilte rent naderbij. De stilte is te horen. Trommels en trompetten en vleugels en vlinders. En aaiende bessen. En kokende cocktails. Schoteltjes water. Schoteltjes water staan voor hem. Ze bewegen met tientallen. Ze lopen om hem heen. Ze willen hem aanvallen. De ogen zijn gesloten. De slaap. Hij is bewust van het feit dat hij in slaap is gevallen. Hij kijkt naar het zand. Zijn hoofd is in verhouding gestegen ten opzichte van de andere elementen. Het klimt consistent.
toren. Regen. Van druppelende mannetjes. Insecten kriebelen langs de nagels. En onder de nagels verdwijnt de trommel. De trommel en de torren. Over het behang en de vermoeidheid en de onwetendheid. Kloppende klokjes beheersen de lampenkappen, lampenkappen, lampenkappen. Andere woorden zijn er niet, er zijn alleen maar lampenkappen en klokkende klokjes, klokkende klokjes. Er zijn wenken, er zijn wenken. Klokkende klokjes en lampenkappen. Er zijn geen andere woorden. Ze lopen kriskras door de kajuiten. Kriskras door de kajuit. En laaghartigheid. Laaghartigheid. Verzwelgd. Aan zijden draadjes. Zijden draadjes. Van de klokkende klokjes. En de lampenkappen. En de zilveren zenuwen. En de takken. En de bomen. En vrolijke bloed. Vrolijk bloed. Een heerlijk rood soppend kind. Een kind tergend langzaam gewond. Zo langzaam gewond dat hij over de straat huppelt. Als een bloedbad. En de klokkende klokjes gaan door. Klokkende klokjes. De lampenkappen. Het licht schijnt maar door. Het schijnt door de ogen van het kind. Het kind wordt bevrijd door een onheilspellende gedachte die hem opnieuw tergt en het kwijlt van de laaghartigheid. Hij ziet alleen nog maar zilveren stokjes en hij hoort alleen nog maar klokkende klokjes. Het geweten als een plomp verloren zeehond. Kadavers die totaal uitgehongerd balanceren op een touw.
tussen twee gebouwen. En klokkende klokjes en lampenkappen. Er zijn geen andere voorstellingen meer. Het is hetzelfde, voortdurend hetzelfde. En het kind moet zwichten. En hij aarzelt tussen twee wegen. En hij gaat de goede in. Maar hij wordt tegengehouden. En het geluid van de klokkende klokjes en de lampenkappen stoot tegen zijn hoofd. Hij kruipt over de grond. Hij kan zichzelf niet meer vasthouden. Hij groeit. Hij groeit. Hij kan zich niet meer vasthouden. Hij probeert het. Hij houdt zich aan een tak vast. Maar de tak bestaat niet. Hij verbeeldt zich alleen maar de dingen. En de heerlijke kinderlijke gedachten verdampen door de zon. En hij voelt dat hij sterft. Ook al gaat hij door. En de klokkende klokjes overstemmen zijn leven nu. En de lampenkappen zet hij ook nou op zijn hoofd. Hij schijnt een licht uit. Hij kan zich niet meer beheersen. Volwassenheid is nu zijn thema. Een volwassenheid. Een volwassenheid. Hij is verloren in de volwassenheid. Hij is gestorven in de volwassenheid. En hij heeft zijn kindheid begraven. Hij heeft het zelf afgegrendeld. En de klokkende klokjes en de lampenkappen bestaan alleen nog in de verre achtergrond als een geluid afkomstig uit de middeleeuwen. En de afstand wordt steeds groter. Steeds groter.